Hallo, ik ben Stefan Verdeghem, ik ben hoboïst. Ik ben lid van Birok, al van bij het begin eigenlijk. Dat moet 2005 geweest hebben, of misschien nog vroeger. Dus toch al zeker 15 jaar. Ik heb met Birok mooie, memorabele momenten meegemaakt. Prachtige tournees, heel mooie concerten. Dus Birok is een belangrijk deel van mijn leven. Maar naast Birok heb ik ook nog een ander leven. Namelijk hier bijvoorbeeld. Dit is het Conservatorium van Brussel waar we momenteel zijn. Ik ben hier docent, al 30 jaar. En ik geef momenteel repertoirestudie en kamermuziek. Die vakken hebben over de jaren heen wel al een paar keer gewisseld. En ik ben ook onderzoeker, al 15 jaar. Binnen het domein van de historische hobo, wat mijn expertise is, zullen we maar zeggen, en ook mijn passie. En dat onderzoek geeft mij de mogelijkheid om echt dingen te doen die mij heel erg interesseren en passioneren. Onder andere heb ik een aantal jaar geleden de kans gekregen om in het MIM, het Muziekinstrumentenmuseum hier in Brussel, een paar honderd meter verder, een aantal jaar te kunnen werken eigenlijk om een catalogus te maken van de historische hobo-collectie, die zeer interessant is, waar ik heel veel mooie momenten beleefd heb en heel interessante dingen heb kunnen doen en ontdekken. Voilà, we zijn nu in het MIM, het Muziekinstrumentenmuseum van Brussel, wereldberoemd. Ook bij de toeristen, hier zijn heel veel bezoekers. Het is ook niet alleen interessant als instrumentenmuseum, maar ook interessant als gebouw. Het is namelijk een vroegere Engelse stoffenwinkel, genaamd Old England, dat helemaal gerenoveerd is, gerestaureerd is. Een prachtig monument van Art Nouveau architectuur. En nu dus een wereldberoemd museum. Voilà, hier komen we aan een heel interessante vitrine eigenlijk. Dat heet de Bach-vitrine. Het zijn allemaal houtblaasinstrumenten uit de tijd van Bach. Er is één instrument dat eigenlijk ontbreekt, dat is de hobo da caccia. Maar dat is een zeer zeldzaam instrument in de wereld. Er zijn niet veel historische exemplaren bewaard. Dus dat is ook wel vergeeflijk dat dat hier ontbreekt. Maar al de rest is aanwezig. Fagot uit de tijd van Bach, de hobo. En een wereldberoemde hobo d'amore van de Leipzig-bouwer Eichentopf. En dan Taille, dat is de tenorhobo eigenlijk. En aan de andere kant zien we dan ook een prachtige ivoren blokfluit, een ivoren traverso. Oké. Dit is de compactus, dat heet zo. Hier zitten al de instrumenten in. Je moet dus afdeling per afdeling apart gaan uitzoeken. En dit is dus, dit zijn de lades met de hobo-collectie. Per lade ongeveer een tiental instrumenten. En een aantal heel bijzondere ook. Dit is een volksinstrument bijvoorbeeld. Het is een hobo in si bemol, is erg zeldzaam, van de Parijse bouwer Triebert. Een aantal historisch heel interessante, waardevolle instrumenten. En onder andere dit instrument. Dit is een uitzonderlijk mooi instrument. Een aantal jaar geleden heb ik van het museum de uitzonderlijke toelating gehad om een korte opname erop te maken. Het instrument heeft heel goede kwaliteiten. Speelt heel mooi. Even kijken of dat nog steeds het geval is, maar daar ben ik wel vrij zeker van. Voilà. Speelt heel gemakkelijk, heel soepel, een verloren klank. Het is erg moeilijk om met die latex handschoenen te spelen, maar dat gaat wel en dat heeft natuurlijk
een logische reden ter bescherming van het historisch instrument